I shot you down, bang, bang. You hit the ground, bang, bang. That old... Welkom bij alweer een nieuwe aflevering van The Real Gangsta Boys. Een reality show rondom de grootste gangster rappers van Nederland. In de vorige aflevering kon je kennis maken met de man die overal scheid aan heeft. Appa. Ja, je hebt verschillende soorten scheid, weet je wel. Je hebt die harde scheid, daar krijg je aanbijven. Vandaag maak je kennis met rapper Sjaak. Via het kinderthuis, waar hij nog steeds verblijft als enige volwassene, hebben we videobeelden gekregen van een schattige Sjaak als baby. Kijk zijn grote hoofd toch, het is net een Turk wat schattig. En voordat we het vergeten, Appa is er ook nog. Waar waren we met hem gebleven? Ah jongens, kunnen jullie me even een tuut laten? Ik ben even bezig met schaten. Ja, als ik aan het schaten ben, dan wil ik gewoon alle rust en dan moeten jullie niet zomaar op de deur komen bonken. Want dan doe ik het interview niet meer. Zo, dan staak ik zelfs mijn optreden om gewoon te gaan schaten, jongen. Omdat ik gewoon schaat heb. Hé jongens, ik stop er even mee. Ik moet even gaan schaten. Ga maar even lekker wat voor jezelf doen. En dan ben ik zo weer terug. En dan zal ik wel weer nog een keer. Ik heb schaatsingen voor jullie. We vroegen Appa ook met wie hij beef heeft. Mijn grootste vijand op dit moment is Sjaak. En dat is gewoon om de volgende reden. Die motherfucker die is gewoon overgelopen richting Ali B. Terwijl ik hem heb geadopteerd. Ik gaf hem altijd geld voor sigaretten. Ik gaf hem altijd geld voor zijn jointjes. Die gozer heeft zelfs bij mij gewoond en heeft mijn onderbroek aangetrokken. De volgende keer in Gangsta Boys gaan we koken met Sjaak. En er wordt een aanslag gepleegd op een gangster rapper. Wie zit daarachter? See you next time in The Real Gangsta Boys.